De herdenkingsdienst voor oud-premier Ruud Lubbers werd dinsdagmorgen gehouden in de Rotterdamse Laurentius en Elisabeth Kathedraal aan de Mathenesselaan. De dienst was alleen toegankelijk voor genodigden. Ik denk 46 jaar geleden, toen waren wij uitgenodigd op een heel groot feest, een familiefeest. En daar waren Ruud en Ria ook bij. En ik herinner mij dat tijdens het diner Ruud werd gebeld, want hij werd gevraagd als minister. En dat gonsde dus door de hele zaal waar wij allemaal aan zaten aan een prachtig diner. Daar was iedereen natuurlijk over aan het praten en hoe moet dat nou? En hij moet zich niet met die inlaten en met die. Maar ja, hij heeft het allemaal gedaan en hij heeft natuurlijk een enorm aanzien gekregen. Het is dus heel jammer dat hij toch zo jong is overleden. Ik hoop dat ze er goed doorheen komen met elkaar. Het is een hecht gezin. Vooral Ria, hè? Vooral Ria, dat is de Ria Hogewegen, dat is fantastisch, ja. Schitterende vrouw. Zonder ook maar iemand tekort te willen doen, hoe is het met Ria en de kinderen? Ze hebben deze voor hen toch heel moeilijke dienst, een heel moeilijke moment, afscheid van Ruud, van echtgenoot, van vader, van grootvader, hebben ze echt heroïs doorstaan. Het was een zeer indrukwekkende dienst, waarin heel erg de emotie doorklonk, de emotie van de familie en tegelijkertijd de bewondering voor wat hij als politicus, als staatsman gedaan heeft. Er is indrukwekkend is herdacht, onder andere door de minister-president, door meneer Rutte, welke verdiensten hij gehad heeft voor Nederland en zelfs breder voor Europa. Dat was de ene kant. En daarna, aan het slot, waren er hele indrukwekkende getuigenissen van alle kinderen die verteld hebben wat vader, hoe was hij vaak weg, maar toch heel erg dichtbij was. Het was echt ontroerend. Ze hadden denk ik eigenlijk alleen maar mensen uitgenodigd die ze hebben meegemaakt in hun leven en zo. Dat zijn er natuurlijk toch nog heel wat. Maar het was buitengewoon intiem. Het was een familiegebeurtenis ook eigenlijk. Je deelde in de familie vreugde en ellende ook een beetje natuurlijk, met de vreugde over het leven. Van een buitengewoon begaafde man. Ik heb hem goed gekend. Ja. Zo verschrikkelijk slim. Zo bijzonder. Ik heb verdriet gehad, want het was een bijzondere man. Hij bleef maar doorgaan. En ik heb de beste. Hij heeft ook veel voor Rotterdam gedaan, moet ik zeggen. Maar dat is een te lang verhaal. Maar hij hield Rotterdam altijd in het snotje. Altijd, ja, altijd. En dan kon hij kon ook goed beslissen. En dan kon ik nadenken. Die combinatie is wel leuk, vind ik. Dank u wel.